Caribbean Spay Neuter, de organisatie uit het buitenland die al een aantal jaren castratie- en sterilisatieprojecten uitvoert in Suriname. Die is er vandaag gestart met hun project in het district Kommerwijnen. U ziet er op de achtergrond de drukte, de mensen die zijn er goed opgekomen en dat zijn mensen die zich allemaal hebben laten registreren en ze hebben daar gehoor aan gegeven en het is een drukke dag geworden. We spraken achtereenvolgens met Karin Wanner, de grote motor achter Caribbean Spay Neuter, gevolgd door een assistent en een dierenarts die allen vertellen over hun experience hier in Suriname en waarom zij terugkerend dit project blijven ondersteunen. Het is vandaag dag 1. Allen die zich geregistreerd hebben, hebben zich netjes aangemeld. Ja, iedereen heeft zich aangemeld. Er zijn zelfs mensen gekomen die nog willen registreren. Dus we hebben ze op de wachtlijst gezet, maar de wachtlijst is inmiddels ook gesloten. Ja. En met hoeveel man wordt het werk gedaan? Met 4 dierenartsen en 5 dierenartsassistenten. Een team van 9 uit het buitenland. En natuurlijk hebben we dan de Surinaamse vrijwilligers, want dat maakt het team compleet. En wanneer zijn ze aangekomen? Ze zijn de 21ste aangekomen. We hebben 2 dagen genomen om Suriname een beetje te verkennen. Ik heb ze Paramaribo laten zien, de religieuze tour. Want dat is zo uniek in Suriname, dat al die religieën in vrede met elkaar leven. Dus ze vonden het geweldig. We zijn dolfijnen gaan spotten en gisteren zijn we een beetje gaan relaxen. En vandaag begint dus het werk. Vanmorgen vroeg is het werk begonnen, ja, u ziet de drukte. Ja. En dit duurt 4 dagen lang. We gaan 4 dagen lang opereren, ja. In totaal? 250 operaties, honden en katten, mannetjes en wijfjes. Ja. Financieel, hoe redden jullie dat? Financieel huilen we. We houden de bijdrage per operatie, per sterilisatie of castratie heel erg laag. Het is 300 SRD voor een hond tot 20 kilogram. En het is 200 SRD voor een poes of een kater. Men klaagt dat het duur is bij de dierenartsen, bij de lokale dierenartsen. Het is ongeveer 1000 tot 1100 SRD. Maar dat is eigenlijk ook de prijs die wij betalen voor de medicijnen. Maar we proberen het tarief laag te houden, maar dan vragen we wel aan de gemeenschap om bij te passen. En met het geld dat we dus vragen en dat we gedoneerd krijgen, daar moeten we de accommodaties mee betalen. We moeten de mensen ergens onderbrengen. De maaltijden, we moeten ze iets te eten geven. En het lokaal vervoer. We moeten ze ophalen op Sanderij, we moeten ze weer terugbrengen naar Sanderij. En iedere dag van en naar het project. En ondanks de beperkingen die u worden opgelegd financieel, probeert u toch dit project te blijven doen voor Suriname? Ja, natuurlijk, want de nood is ontzettend hoog. In 2019 zagen we echt een een teruggang in gedumpte dieren en nestjes. Omdat men wel massaal komt naar die sterilisatie- en castratieprojecten. Maar door die hele corona in 2020 kon niemand komen naar Suriname om die projecten te doen. In 2021 hebben we een project gedaan aan de Kwatteweg in november. We hebben ongeveer 400 operaties uitgevoerd. Maar dat is een druppel op een hete plaat. Ja. Hoeveel zou u in feite willen doen per keer? 1 miljoen. Daarmee is het probleem verholpen. Ja, inderdaad. Inderdaad. Ja. We willen heel graag vaker komen naar Suriname. Maar het zijn de lokale kosten die we niet kunnen dekken. Dat is ons grootste probleem. Als de artsen niet zouden inkomen zelf financieel, dan zou dus jullie zou dat zwaarder drukken op jullie budget dus. Ja, precies. De dierenartsen betalen zelf hun tickets naar Suriname. Deze keer zijn er 2 gekomen uit Canada, 1 uit Mexico en de rest uit Amerika. Dus ze betalen zelf hun tickets naar Suriname en ze doen het werk heel gratis. En dan Caribbean Spay Neuter fundraise in Amerika om de medicijnen te kunnen betalen. En ze zijn echt verschrikkelijk omhoog gegaan, ook door de hele corona. Ik betaal nu 1,5 keer zoveel voor alle medicijnen dan voor corona.
En natuurlijk moeten de dozen met al de spullen gepost worden naar Suriname. En dat is ook een groot gat in mijn budget. Dus dat is niet invoerrechtenvrij voor u. We betalen een bepaald bedrag. Het gaat per gewicht en per volume. En daarin zijn de douanekosten ook inbegrepen. Ja. Als dat ook misschien dus vrij zou zijn, zou dat ook helpen. Ja, natuurlijk. Als we een freight forwarder kunnen vinden die de vracht naar Suriname kan sponsoren, dan zijn we een hele hoop geholpen. Ja. Want het zijn heel veel spullen natuurlijk die moeten komen naar Suriname. En wat overblijft? Wat overblijft, daarmee gaan we door met de sterilisaties en castraties bij de lokale dierenartsen. En wat overblijft gebruiken we dan bij het grote project. Dat u het terugpost. Oh nee, nee, absoluut niet. Ik laat alles in de landen waar we de projecten doen. Ja. En met hoeveel vrijwilligers doet u het werk ook hier? Er zijn 9 personen gekomen uit het buitenland. En dan de Surinaamse volunteers. Natuurlijk donderdag en vrijdag heb je minder dan zaterdag en zondag. Volgens mij heb ik vandaag 5 lokale vrijwilligers. En de locatie die jullie geheim hebben gehouden vanwege het feit dat het een privéterrein is van iemand. Het werkt, het voldoet. Ja, het is een prachtige locatie. Dit is de tweede keer dat we dus het project hier doen. Ja, na het project ga ik natuurlijk posten waar we het hebben gehouden, zodat ik ook de mensen kan bedanken. En wat zal meer geopereerd worden, honden of poesen? Het is een mix van honden en katten. We gaan meer honden doen dan katten. Maar deze keer hebben we ontzettend veel katten gehad. Ja. En u hoopt dat ook hiermee, mevrouw Wanner, wanneer jullie ook elke keer dit project uitvoeren, dat er ook een stukje bewustzijn komt naar die gemeenschap. Natuurlijk. Ik doe steeds mijn zegje hier en ik bedank aan het eind iedereen dat ze hun dier hebben gebracht. En ik vraag ze ook om het voort te zeggen. Zeg het voort, zeg het voort, zeg het voort. Want alleen door Mofokoranti kunnen we de boodschap verspreiden. En de boodschap is? Om massaal te komen naar onze sterilisatie- en castratieprojecten. Want dat is de enige humane manier om dus de overpopulatie een beetje tot bedaren te brengen. En men moet de wijfjes voor ons brengen. Men vindt het zijn de wijfjes die de kleintjes krijgen. Maar men moet ook de mannetjes voor ons brengen. Want het zijn de mannetjes die de hele buurt en de andere buurten, alle loopse teefjes, zwanger kunnen maken. Ja. En na de 4 dagen, is het nog vakantie of is het weer gelijk vertrekken? Dan kunnen ze 1 dag uitrusten. We gaan naar plantage Peperpot. En daarna vertrekken ze. De volgende dag vertrekken ze. Your full name please, Susie? My name is Susie Waters. Susie Waters. This is your 6th time to Suriname doing this project. That is correct. Yeah, what brings you every time back to Suriname? So Suriname was the first time I have ever done one of these campaigns, and I just fell in love with the country. It's absolutely beautiful. The people here are fantastic. You can tell they really love the animals. They treat us with kindness and open arms and are very happy to have us here, and the work is fantastic, and I can see the difference that we're making. And the location this year? Oh, the location this year is beautiful. This is my 2nd time at this location, next to the river, and the way that it's set up, it's just fantastic. I came to understand that yesterday you guys got the fright of your life visiting Frederikshoop. We did, just a little bit. We were on a dock getting ready to get into the boat to come back, and the dock collapsed only about 2 feet. Nobody got hurt, but it did scare us a little bit. But it's all in the game. Yes, absolutely. And now, today, how it's going? Today's going really smoothly. Everyone showed up on time, and the animals are, doing really well under surgery. They're waking up fantastically, and they're going home awake and ready to leave, and everything's going great. And what is that veterinary technician is doing? Veterinary technician. So my job here today is what we call prep.
and that is prepping the animal for surgery. So we have induction right here at the beginning and a technician does that, where they give the injection of the anesthesia to make the animal go to sleep. So when the animal comes to my station, it's already asleep, and then I shave its surgical area, depending on if it's a boy or a girl, and then I scrub it very surgically clean and prep it. We put an intubation tube down their throat so they can breathe, help with their airway. We put lube in their eyes because when they're asleep, they can't blink. So that their eyes don't dry out, we put lube in their eyes, and then from my station they go to surgery. Okay. So a lot takes place before the big operation. Absolutely. And every location is working together. Correct. Yes. So, like I said, we have a technician in induction, and she has her job, and then they come to me, and I am a technician. We have another technician in surgery that assists the veterinarians if they need an instrument handed to them, or when the animal is ready to be moved from the table. And then we have another technician in recovery, and she makes sure that they wake up okay. She's giving them their flea and tick preventative, their deworming medication, and she goes over the discharge instructions with the owners to make sure they know how to take care of the animals once they're home. Yeah. And the animals you got till now are all healthy animals. So far, yeah, everyone that we've seen has been really healthy and very clean and well taken care of and very loved. Yeah. And you're ready for the 4 days? I am, yes. Ask me in 4 days. Yeah. When you go back, what do you tell your colleagues about every time about Suriname? I'm trying to get them to come with me. Dr. Arturo, dit is your fourth time to Suriname doing this project. What brings you every time back to Suriname? Well, I'm expecting to help the people and all the animals that is coming from the streets and to reduce the population here in Suriname. And this is my 4th time here, and I really appreciate that invite me all the time. I think I can do a really good job here with all my friends that they are doing a hard work to doing the spay and neuter clinics here. And you're originally from which country? I'm come from Mexico, and my friends come from US and Canada. Okay. And these kind of projects you have also in Mexico? Yes, we are doing a couple of them in Mexico, and November is the big one. We are doing thousands animals, sometimes 2,000 animals, and and another small projects like 400, 500 animals, and so it's maybe like 3 times or 4 times per year. And what are the differences between a project in Suriname and say a project in Mexico? Well, elsewhere. Well, in Mexico and here we have the same trouble like you. So the difference is maybe the place that we are doing. We have a little more services there. We have special places to do this kind of spay neuter clinics. But sometimes we don't have light, we don't have water. I mean, it's almost the same. It's almost the same. We are trying to go in the places that they need us, because in the city, obviously they have another vets over there and they can pay for it. So, and we are trying to go in the places that they cannot pay for a spay or neuter services, and we are trying to do our best with the best quality in sutures, blades, and that kind of stuff. Yeah. And how did you came to know about Caribbean Spay Neuter, the organization? Karen contacted me in 2013 because I was participating in another big projects in the Caribbean, like in Dominican Republic. It was my first one, and Jamaica was another one. So she contacted me that if I can help her, and for sure I never hesitate to do that. Yeah. And coming the first time and now the 4th time, do you see any differences? Do you see any in the projects that you guys are doing now? Sure, we have more organization right now, and even the animals that come from the street the service is different, because in the beginning we were doing more dogs, puppies, kittens, and cats. Too many cats in here, and now I'm seeing that we have less dogs
and for all these services, and we have too many cats, still too many cats. The cats is more difficult. Sometimes when you are doing this kind of project, you will see the benefit 7 years to 9 years after that you start this project. In dogs it's a little bit faster, 3 years, 4 years, sometimes 2 years, so depends of the population that dogs and cats that are on the streets. Yeah, and Dr. Arturo, you are doing the operation. So operating on a dog or a cat, what is the time? Well, we are trying to don't do a time. We are doing more animals. I mean quality, but we have too many experience. So we are doing 6 minutes, 10 minutes. The little kittens, for example, is 3 minutes. So we are doing that fast, and we are trying to do a small incision that is less. How do you say this? It's less harmful for the animals. Okay. And the animals that you got till today are healthy animals? Many of them, they look so good. I saw a couple dogs out there. They are so skinny, but I think in Mexico is worse. Dogs and cats are skinny with mites on it, dirty, ticks, fleas, etc. And here they look so much better, yeah. Yeah. What do you take back every time you do a project like this in Suriname? What is the experience that you take back to your home country? Well, always is a good experience because I'm trying to help, and I'm doing my objective here. And now that I'm coming my fourth time, I can see the difference of my work and the work of caring, obviously. And I think that is more for my soul. It's a benefit too for my soul, and see that I'm helping the animals and the families in Suriname.